Jeder wie besletten dat de klinische verloskunde op 1 mei het takkenmier dicht zoe. Vooruitrennend op dat besluit is een tal meiwerkers al opstapt. Nevens de Sionsberg kan daarmee verantwoorde zorg net langer garandeerd worden. De mensen die het nou oerblijven, kunnen we absoluut de afdeling net meer open houden. We kunnen het nog wel tot 17 december open houden en de dagen direct na 17 december. En dat had onder oren echt te maken met de grote loyaliteit van de mensen die nou nog werken op de kinderkraamafdeling. En die zeggen we willen u zo lang als mogelijk inzetten, zolang het noodzakelijk is. Maar na 17 december is het dat echt net meer genoeg om het open te houden. De bevalling zullen nou plak vinden in ziekenhuizen naar Smellingen in Drachten en MCL in Ljout. Gevolg is wel dat de thuisbevallings in Dongerendeel tenij minder makkelijk plak vinden kunnen. Het zal zo wezen dat er inderdaad plakken binnen, ook in deze regio, waarbij het zijn wordt op basis van de screening. Het is net verantwoord om dat thuis te doen, doch dat dan polyklinisch in het ziekenhuis. En het is wel zo dat ook ziekenhuizen in Ljout en ook in Drachten volle beter daar is binnen, ook nou op dit moment, om die vorm van bevallingen in het ziekenhuis op een hele goede manier plak vinden te laten.